technologie eigenlijk mensen, en zeker marketeers en communicatiemensen, kan ondersteunen om echt real customer experience aanbieden. Ik heb daar mijn e-mailadres, mijn telefoonnummer. Ik wil feedback. Ik wil weten wat jullie van ons verwachten. Ik weet wat we goed doen, wat we minder goed doen. En zeker wat jullie nog denken over onze webinarsessies. We zijn daarmee gestart verleden jaar. En we hebben daar heel goede feedback op gekregen. En nog meer wil van mensen om daar nog verder in te gaan. Als ik te vlug klap en dergelijke, ook in de chatbox, dan krijg ik wel een tikje van Veronique, onze marketingmanager, naast mij, om te zeggen dat ik te hard spreek of te vlug. Dus aarzel zeker niet. Vandaag 3 hoofdtopics. Datamarkt management. En dit hadden we al voorgesteld 3 maanden geleden. Je weet dat we met die agile sprints werken bij ons ook. Met 4 productrelease per jaar. En hier zijn we op de winter. En we gaan echt tonen waar dat we op gewerkt hebben. Dus de datamarkt extensie van het eerste deel die jullie zagen. Daar ga ik heel kort over spreken. Over Blender IO management. En is het eigenlijk een connector. En we gaan daar een korte intro ook naar doen. En we hebben ontzettend veel vragen van onze klanten gehad. Om een soort dashboard of eenvoudige manier om marketing actions naar voren te kunnen brengen. Dus presentatie zie je, hier gaan we over de data maar spreken. En ik ga dat liever live tonen dan echt puur op webinar. Maar materie bestaan, documentatie bestaan bij ons. Vraag aan jullie account manager, vraag aan mezelf via e-mail. Dialoog@actito.com werkt ook. Stuur ons mailtjes, bel ons op en wij gaan zeker in contact raken. Blender IO Partnership, als jullie daar zeker meer willen over weten, zeker iets ons laten weten. Nico, die de oprichter van Blender IO, is echt een supergast. En je gaat zien hoe vlug dat je met data aan de slag kan gaan. En dit zeker onder het vakje nog van GDPR, wat een boeiende topic voor ons is, aangezien dat wij een Belgisch bedrijf zijn. En dat weten jullie allemaal. En die dat niet weten, weten het nu ook. En dan, laatste deel, komen we over onze marketingacties en wat je daarmee gaat kunnen doen. Dus ik zou zeggen, laten we... Dit is de marketingactie. Laten we direct van start gaan in de tool. En lijkt me een leukere manier om met jullie te delen natuurlijk. Dus hier gaan we dan. De klanten die het kennen, Actito is dus puur SaaS-platform voor de prospecten. Webbrowser, een interface in meerdere talen, login, paswoord. En vanaf daar gaan we natuurlijk aan de slag. Dit is natuurlijk een demo-omgeving om jullie een beetje de visie te tonen, de cake waar dat we op werken. Dus eerst en vooral Actito, volledig wit. Voor het nut van het webinar van vandaag ga ik mezelf een aantal apps toevoegen. En ik hoop dat jullie dit zeer vaak gebruiken om zelf jullie interface aan te passen naar jullie behoeftes natuurlijk. Dus we gaan over onze Datamart Studio spreken, we gaan over profielen spreken. We gaan zeker over die extra tabellen ook even klappen. Laten we teruggaan ook over targeting en de mogelijkheden dat dit aanbiedt. En dit is echt waar dat marketing automation als een kracht neemt. En we spreken nog een beetje over de personalisatiemogelijkheden dat we daarmee kunnen doen. Ik spreek daarna over Blender IO en je ziet dat ik een tapje hier ook open nog heb. En we gaan zeker over onze marketing actions klappen. Dus dat zijn echt de topics waar we vandaag eigenlijk een beetje tijd samen gaan nemen en dat we daar gaan inspringen. Aarzel zeker niet om vragen direct te stellen. Veronique duwt die naar mij door en dan mogen we zo een soort heel interactieve webinarsessie samen doen. Dus marketing automation start altijd van het punt dat je data nodig hebt. Data is echt de gas van je car, is de gas van je marketing. Jullie kunnen niet zonder. Groot deel van marketing automation vandaag ligt nog op e-mail marketing. En door e-mail marketing horen we vaak Excel sheets, CSV, voor de mensen die wat meer in de data zijn, platte datamodellen, niet echt relationele datamodellen. Ik wil niet te veel in de technisch, dus ik ga jullie puur tonen waar dat ik wil. Ik heb hier een database en dit is meestal hoe dat klanten aan de slag gaan met ons en starten. Wat wil ik daarmee zeggen? Je gaat een bestand hebben, een Excel-sheet. Je ziet ook dat we een beetje een revamp van onze interface hier weer hebben gedaan met wat nieuwe design en een beetje meer gezellige interface. En dus, ik kan mezelf zoeken natuurlijk. Dit werd al gedaan, dus hier ga ik direct in Jonathan gaan springen. En dit zijn de soort contactfiches die onze klanten vandaag hebben. Een naam, een voornaam, een geslacht, een e-mailadres, basis sociodemografische informatie, een beetje fysieke adres erbij.
Artito gaat een stukje verder door segmentatie natuurlijk aan te bieden. En we zullen bijvoorbeeld over een loyalty kunnen spreken, over een typologie van klanten, over een lifecycle waar dat ze erin zijn. Derde tapje kennen onze klanten heel goed en kijken veel mensen vandaag naartoe. Het is eigenlijk de subscription, zeker met het GDPR, historiek hebben, wanneer, de bron waar de mensen zich inschrijven. En het deel die mij het meest interesseert om acties te bouwen, alles rond een contact. Ik heb mij ingeschreven, ik heb nog geen berichtjes gekregen, dus daar heb je mijn volledige historiek. Tot nu toe was dit het basisvisie dat mensen gebruiken om marketing automation, om te starten met marketing automation. Maar daar had natuurlijk beperkingen qua rijkheid van je structuren. En wat willen we daarmee zeggen? Dat heeft dus beperkingen op alles wat dat jullie kunnen doen qua selectie, qua personalisatie en echt die real customer experience aanbieden. Dus jullie wisten dat we op die datamodel aan het werken waren, aangezien dat we zo al een eerste teaser hadden gedaan. Dus ik heb hier een tweede database. De demo was dus echt een platte database. En hier ga ik jullie bijvoorbeeld een klantendatabase. Natuurlijk iedereen, ik zie hier mensen in het B2B, mensen in het retail, mensen in het banksector. Je moet altijd proberen te zien wat ik toon en dit uit te breiden natuurlijk misschien iets meer naar jullie eigen behoeftes. En ik zou zeker zeggen, klap daarover met jullie account managers, de CSM zoals we ze vandaag noemen, of KCSM, met mezelf, met mensen in onze ecosystem van Actito, want wij geloven altijd in die waarde dat technologie ondersteund is door mensen, zodat jullie die ervaringen kunnen aanbieden. Dus we zullen weer hier zoeken, jullie kennen nu het verhaal, en ik ga hier Alberta Fernandez gaan nakijken. Dus dit is hetzelfde wat we net samen deden, en hier heb je dus het contactfiche zoals daarnet. Heel gelijkaardig aan wat ik ze bied had over mezelf. Een beetje sociodemografische informatie, onze segmentatie, onze subscriptions, onze interactie. Maar hier heb je een nieuwe tapje. En die nieuwe tapje is waar dat wij eigenlijk nu het verschil gaan maken, of dat we al het verschil maken met sommige klanten die beter waren natuurlijk met ons, met link data. Wat zijn link data's? Daar, voor de meeste technische mensen, hier zijn we echt in het wereld van het uitgebreide model. Dus meestal heb je Jonathan als een consument en wou je daar data rond plakken, was het heel moeilijk, moest je elke keer daarin een kolom gaan toevoegen. Vandaag gaan we niet kolom toevoegen, we gaan Excel-bestanden aan elkaar linken. En hier heb je daar bijvoorbeeld een Excel-sheet of een data die gelinkt is met de dieren bijvoorbeeld, met de kinderen. De kinderen van Alberta is Fernandez, logisch, naam van de vader. En zijn voornaam is José. Hier ziet je dus dat je van een heel basisstructuur naar een uitgebreide structuur. Hier spreek ik over kinderen en dieren, maar je kan daar teruglinken aan e-commerce aankoop, producten die bezocht worden op jullie website, fideliteitsprogramma's, noem maar op. Alles wat jullie in hoofd hebben, kunnen wij dan in die structuur gaan toevoegen. Het is ook, Agile Marketing Automation is een beetje dit ook. Je start heel klein met een aantal data en dan ga je uitbreiden op basis van de ervaring die jullie bouwen. Dus hier zie je een beetje heel visueel hoe dat een basiscontactfiche naar een uitgebreide contactfiche kan gaan. Nu, ik wil wel even aanduiden hoe dat die data in elkaar zit en hoe dat we die bouwen. Tijdens onze webinar 3 maanden geleden of 4 maanden geleden, had ik dit eigenlijk getoond. Sorry, mijn internetaansluiting is altijd een beetje zwak. Dit is wat ik jullie toon. Hier heb je het basisdatabase dat ik net toonde van Jonathan. Je hebt een link naar de scenario's. Dat zijn alle de marketing stories die jullie bouwen om efficiënt en engaging met jullie consumenten te zijn. En we konden rechtstreeks in onze channels gaan. Nu, als ik mijn andere database neem, van die clients, zoals daar net zei, zie je dat ik effectief naar een zeer uitgebreide model ben bereikt. Dus ik ben van een platte data naar een extended data. En ik sprak daarnet over de dieren en de kinderen, maar we kunnen ook over orders spreken, abandoned cards. Je kan zelf tot de lijnen van een ticket gaan. Jullie gaan zelf beschouwen wat jullie nodig hebben om de juiste mensen te kunnen identificeren en dit te kunnen gebruiken als personalisatie in jullie verschillende berichten. Daar komt het effectief op neer. Dus als we iets verder ingaan en je ziet dat je via dit scherm eigenlijk bijna alles kan benaderen. Dus als ik op onze kleine icoontje hier klik, dit is hoe dat wij data's gaan uitbreiden qua structuur. Dus ik ga niet terugkomen hoe dat we een profile database bouwen. Ik ga jullie hier even tonen dat we het aan het denken zijn met jullie. En we hebben daar weer feedback van jullie nodig om die uitgebreide model te bouwen. Jullie kunnen natuurlijk dat 100% zelf doen, maar bijvoorbeeld hier ga ik zeggen, bouw mij een nieuwe tabel. En wij hebben al
templates erin geduwd, met reps bijvoorbeeld, met aanbodden en assignments naar mensen. Wat zijn de extra templates, dus de bedachte modellen, die jullie van ons verwachten in de 3 komende maanden? Dit wil ik weten. Jonathan.Wuurman@actito.com. En ik ga daar rechtstreeks naar het product en wij willen er meer zo hebben. Nu, je gaat zeggen, oké, Jonathan, heel fijn, je toont mij templates, maar ik zie niet direct. Ik stel voor dat we hier bijvoorbeeld onze reps gaan nemen en we gaan die een keer samen gaan bekijken. Dit is dus het uitgebreide model en je ziet dus dat we op een reps-niveau een naam gaan hebben, een voornaam, een URL, een telefoonnummer. Wat zou ik daarmee kunnen doen? Ik ga hier zien, ik zie dat ik ABB is online. We zouden eigenlijk iedere verantwoordelijk van iedere business unit kunnen aankoppelen aan een uitgebreide model en dit gaan gebruiken als personalisatie van de sender in onze e-mail. Jullie gaan ook bijvoorbeeld kunnen zeggen, elke keer dat je een mailtje via mij op marketingvlak krijgt, heb je een mooie signature van Jonathan. Dit zijn de data die we dan kunnen gaan gebruiken. Natuurlijk, ik zei het, wij hebben hier een structuur aangeboden, een template. Jullie hebben natuurlijk flexibiliteit daar rond om dit zelf te gaan bepalen. En dat ga ik jullie in 2 seconden tonen. Jullie kunnen ook data toevoegen erin op een eenvoudige manier. Hier zeg ik gewoon voeg in en hier zou ik mezelf kunnen gaan invoegen in het systeem als een sales rep. Rep ID 1. Dit maakt eigenlijk de link, maar ik ga niet te veel in de techniciteit gaan gaan. Belt ons gewoon, geef ons een seintje en we gaan wat meer in hoe dat jullie het zelf kunnen doen, aangezien dat wij weer technologie bouwen voor marketeers. Sorry voor de techie guys. En je ziet unexpected error, omdat ik niet alles invul. Dat is ook normaal, ik heb daar geen tijd voor. Maar je ziet hoe dat in elkaar gaat binnenkomen. Nu willen jullie meer uitgebreid gaan. En ik weet, ik zie hier een aantal van mijn klanten die op een heel efficiënte manier zelf model kunnen bouwen. Je ziet dat we hier bijvoorbeeld Create Table Advance. Daar zou zeggen, geef ons weer een centje, wij sturen jullie de documentatie, maar jullie kunnen bijvoorbeeld een JSON gaan gebruiken. Voor de non-technical people, dit is eigenlijk de vakjes die jullie daar net zagen, kunnen jullie technische mens zelf gaan bepalen en toevoegen in het systeem. Daar komt het op neer. Je pakt dat file, je laat dat hierin en it's done. Zeggen, geef ons weer een seintje en wij gaan jullie daar zeker mee ondersteunen. Dus, we hebben tot nu toe gezien een heel plat model, naar een uitgebreide model met extra tabelletjes, dat jullie zelf kunnen bepalen, met templates erin. Oké, fijn, maar Jonathan sprak over targeting en sprak over personalisatie. Dus laten we nu eerst gaan kijken naar onze targetingmogelijkheden en we gaan er eentje samenbouwen. Het eenvoudige oefening voor vandaag is bijvoorbeeld, laten we inbouwen, we gaan die bijvoorbeeld Webinar NL noemen. En natuurlijk, ik ga die plaatsen op onze klantendatabase. Ik ben nu in een rijke model aan het werken en ik wil dit gaan gebruiken. Laten we zeggen dat jullie wensen een bericht door te sturen naar alle vrouwen. Dus gender is equal to woman. En natuurlijk, jullie willen zeker zijn dat jullie met die mensen mogen communiceren. Dus we gaan over onze subscription newsletter. Is true. Je ziet die quick search. Daarna gaan we, wat gaan we doen? Je weet dat we alle onze modellen en modules kunnen gebruiken om wat fijner in te gaan. Dus waar wil ik nu naartoe? Ik wil die paarse uitgebreide model gaan gebruiken. Wat wil ik doen? Ik wil zeker zijn dat die vrouwen die opt-in zijn, effectief een kindje hebben. Dus wat ga ik doen? Hier zie ik dan de velden van mijn database. Ga ik gewoon zeggen, child ID is no. Dat wil gewoon zeggen dat die mensen bestaan. Dus we gaan hier, je ziet dat we weer is known kunnen gebruiken. En ik kan zelf direct hier gaan berekenen in het systeem als ik daar een doelgroep voor heb. Uit die 1000 mensen is er 1 persoon die effectief een vrouw is met een newsletter en waar ik een kindje informatie van heb. Als ik nu save doe, heb ik nu een webinar NL targeting klaargemaakt. Je gaat zeggen, oké, fijn, en wat doe ik ermee? Je moet dat inbeelden dat alle die modellen die ik jullie tonen, jullie kunnen daar importeren via CSV, via API, via Batch. We hebben echt al het ecosysteem, het technische ecosysteem, om dit te gaan voeden. Dus jullie targeting gaat continu blijven leven. Nu, als ik even ping naar onze Manage Email Campaigns, en daar had ik een heel klein, eenvoudige bericht klaargemaakt voor vandaag. En ik ga jullie onze rijke personalisatie dan tonen. Ten eerste, dit is iets heel handig voor jullie. Weer de mensen die nooit een webinar of die niet met Actito kennis hebben gemaakt.
Aarzel zeker niet om ons ook te pingen. We kunnen zeker een korte demo tonen van de verschillende mogelijkheden. Maar hier ziet je, ik ga mijn filter van mijn doelgroep eigenlijk gaan bepalen. Normaal gezien zou je dit zien. Je zou het zelf kunnen terugbouwen zoals we net deden. Ik wil mijn profielen en ik wil mijn children en daar weer alles toevoegen. Nu laten we zeggen dat in jullie bedrijf jullie mensen die zich puur bezighouden met het afstemmen van doelgroepen waar dat jullie naartoe moeten communiceren. Dat wil zeggen dat je hier in het module ook gewoon een targeting heeft waar ik kan zeggen, gebruik mijn targeting webinar NL. Dus daar stem ik af. Wie is de doelgroep van dit specifiek bericht? Daarna gaan we naar het derde stap. En het derde stap in Actito is het opbouwen van het bericht. Jullie weten het, Actito is een multilingual tool. Voor dit oefening blijf ik dan in een Nederlandse versie. En in de Nederlandse versie natuurlijk kan ik altijd nog mijn e-mail gaan aanpassen. Voor die dat het nooit hebben gezien, we hebben eigenlijk iets gelijkaardig als een mailtje met linkse blokjes dat jullie kunnen drag en droppen in het systeem. Ik heb hier een puur textueel. Zou ik een beeld moeten toevoegen, gewoon beeld toevoegen, URL erin. Dat was just for the fancy thing. De feiten dat ik hier een dollar gebruik, geeft mij toegang op mijn database structuren en modellen. First name, eenvoudig Jonathan, child name, parse tabel. Hoe gaan we dit effectief gaan gebruiken in onze communicatie? Als ik eventjes eruit komt, ga je zien dat ik heb hier die variabelen en hier map ik die gewoon met de juiste velden in de database. Dus hier heb ik een first name. Ga ik dus eigenlijk de children first name gaan halen. En hij is ook gelinkt aan mijn targeting, zo ben ik zeker. Waarom zie je het hier twee keer? Waarschijnlijk heb ik één keer first name ingetagd, één keer name. En dat hangt af van de talen, zodat jullie daar ook het flexibiliteit rond hebben. Als we nu nog een stapje verder ingaan. De links tracking, de checking, dat zijn allemaal zaken waar... Er zijn video's op mijn website, op actito.com, die jullie ook zeker kunnen gaan bekijken. Wat ik hier wou tonen, je ziet hier dat Alain is eigenlijk een Dutch profile. En we bouwen hier een bericht en je kan het rechtstreeks gaan visualiseren in onze tool. Dus Actito, een supertitel, dag Alain. En je ziet hieronder het kindje voornaam Pauline. Dit is een paarse, een uitgebreide model data die wij hebben gebruikt, zowel voor de targeting als voor de personalisatie. Denk breed. Denk B2B. Wilt je product? Jonathan is drie keer een specifiek product gaan bezoeken. Jullie duwen dat in een uitgebreide tabel. Je kan dat gebruiken om weer die engagement opbouwen met jullie consumenten, met jullie lezers. Daar komt het echt op neer. Ik hoop dat dit allemaal heel duidelijk is over wat dat de structuren aanbieden, hoe dat jullie dit kunnen gebruiken naar targeting toe en naar personalisatie. Nu, in de trend van GDPR en van meer connectors, en we spreken ontzettend veel van de API economy, weer, ik wil hier zeker niet technisch gaan inspringen, maar Blender.io, dat is echt een partner van ons, waar dat we in een heel goede samenwerking bezig zijn. Blender.io is eigenlijk een blends van data die jullie eigenlijk alle formules kunnen unificeren, zodat meer technische mensen dat kunnen gebruiken, maar ook geen technische mensen. Ik ben niet technisch en ik ga jullie eventjes heel vlug tonen hoe Blender.io in elkaar zit. Sorry. Oké, ik kom terug op de vraag van de twee kinderen, maar heel goede vraag. Dat is juist het voordeel van mijn model op het datamodel. Je gaat loops in die e-mail en dan gaat je gewoon een blok kunnen conditioneren met kind 1, kind 2, kind 3, kind 4, zodat dat geoptimaliseerd kan worden in de flows. Ik hoop dat... Ja, ik heb direct het antwoord gegeven, sorry. Ik kom even terug op de Blender. Als dat niet duidelijk was, komen we zeker nog met de Q&A eraan. Dus ik ga mij nu even vlug inloggen in Blender.io. En dus de Blender.io is echt het unificeren van jullie data. Het eerste wat jullie gaan zien, is dat jullie verschillende databronnen hebben. En voor de mensen die Zapier kent, Zapier is een heel kleine speler tegenover Blender.io. Je ziet bijvoorbeeld, jullie zijn in het e-commerce, in het CRM-wereld bezig, sorry, no connected data source here, add a new one. Ik kan gewoon klikken en je ziet het portefeuille van connectors die al bestaan. Actito maakt daar natuurlijk deel van. En wat heb ik nu al op voorhand klaargedaan? Ik heb Actito geconnecteerd via onze API, mijn Google Spreadsheet, en dat is het voorbeeld die ik jullie wens te tonen. En je kan daar van alles mee gaan doen, natuurlijk. Dus als we naar de data blends gaan, en dat is echt het opbouwen van processen, ga ik zeggen. Je wilt bijvoorbeeld een Excel-sheet automatisch gaan induwen in Actito.
Nico, onze partner, heeft ons een heel korte video gedaan van hoe dat je dit kan gebruiken. En sommige van onze klanten gebruiken dit al vandaag. En eigenlijk hier, wat zie je hier, is eigenlijk een Excel-sheet met een duizendtal contacten, die puur gehost worden op mijn Google natuurlijk. Van daaruit heb je hier een mogelijkheid om blokjes naar elkaar te linken. En ik ga voor dit oefening, had Nico ons eigenlijk 50 contacten in Actito rechtstreeks geduwd. En dit is puur geen technisch verhaal, dat is heel visueel. De mensen die kinderen hebben, die mee Lego spelen, dit is eigenlijk een interface die Lego gebruikt voor de Little Robots. Dus je ziet dat de database volledig leeg is momenteel. En hier hebben we dus onze spreadsheet, onze Actito-model geconnecteerd. En nu zeggen we van, duw de contacten erin. We doen gewoon een pure update en je ziet dat die contacten van het Excel-sheet rechtstreeks in Actito eindigen. Daar komt het op neer. That's the beauty of Blender. En je kan dat inbeelden en heel breed natuurlijk. Je ziet dat je nog wat logs hier tussen hebt. Wat ik hier weer mee zeggen, vandaag toon ik jullie dat op een Excel-sheet. Denk aan Salesforce, denk aan Dynamics, Eventbrite, Amazon S3 socket met machine learning, Basecamp. Nico voegt iedere dag nieuwe connectors in zijn volledig ecosysteem. Het is een partner van ons. Wij willen daar aan de slag met klanten. We hebben al een aantal beta-klanten van ons die daar al gereed voor zijn. Als jullie dat ook wensen, jullie kennen nu mijn e-mailadres, mijn telefoonnummer. Shoot, I would love to have a deeper discussion about Blender possibility in your business. Ik zie dat tijd heel vlug verloopt. Dus we hebben over onze datamarkt gesproken, het opbouwen van die uitgebreide structuren. We hebben getoond hoe dat we die kunnen voegen via een JSON, zodat jullie flexibiliteit hebben. We kunnen manueel intypen of via API inladen. We hebben loops in e-mail die jullie de mogelijkheden geven om met meerdere kinderen zeker te zijn dat jullie dat juist tonen natuurlijk. Nu laatste stap, marketing actions. Dit is volgens mij het vanuit van eindjaar. Daar hebben wij ontzettend veel op gewerkt. En jullie weten, onze doelgroep is marketeers helpen. En je ziet dat dit beta is, omdat er nog sommige klanten daar ook onze feedback geven. En die feedback is heel belangrijk van jullie om die te krijgen. Dus wij hebben tot nu toe gedaan, we zijn van het punt gestart om marketing actions rond event te bouwen. Waarom? We proberen weer alles voor te bereiden en wij hebben dus een template van event. Je gaat daar nog een naam, een uitleg rond geven en vanaf daar ga je starten. Het webinar waar jullie in zijn geweest, hebben zelf onze event management voor gebruik of voor marketing actions. En wat is echt marketing actions? Marketing actions moet je zoals een cockpit zien, waar dat jullie eigenlijk een to-do-lijst hebben en van alle zaken die jullie nodig hebben. Om een volledig event te doen, gaat je verschillende e-mailcampagnes nodig hebben. Uitnodiging, reminder, bevestiging, NPS. Dat zijn alle delen die wij formulieren na linken natuurlijk. Dat zijn alle delen die wij toevoegen in een template. Ik zou jullie nu al willen vragen, wat zijn volgens jullie de nuttige marketing actions templates die wij moeten ontwikkelen om jullie leven te vereenvoudigen, zodat jullie effectief tijd kunnen spenderen om die zeer gepersonaliseerde berichten en flows te kunnen aanbieden. Wat ziet je hier bijvoorbeeld? Een invitation email, een subscription form en dan nog een volledige scenario. Je ziet dat ik via hier rechtstreeks toegang krijg naar die verschillende modulen Actito. We hebben daar net een beetje tijd genomen om een e-mailcampagne samen te bouwen of te tonen van de personalisatie. Hier ziet je, en voor die dat weten, dit is bijvoorbeeld het uitnodiging van onze webinar. Een keer dat je dit allemaal invult, dat je naar het naaste stap zou gaan, is het e-mail klaar om te versturen. Jullie hebben altijd onze breadcrumb, waar jullie terug naar achter kunnen komen. En jullie gaan hier eigenlijk jullie to-do's op een of andere manier stap per stap gaan invullen, één per één. Jullie kunnen dat natuurlijk nog aanvinken om te zeggen job is done, job is done, job is done, job is done, sorry. En je ziet, dit is echt een heel eenvoudige manier om niks te vergeten, om zeker te zijn dat iedereen zijn job ook effectief doet. En dit volgens ons in een gecentraliseerde, eenvoudige manier. Natuurlijk, een keer dat jullie alle die assets hebben gebouwd en geplaatst, jullie flow moet starten. En bijvoorbeeld, dit is de flow die wij gebruiken rond event management. Iedereen kan zijn eigen flow natuurlijk zelf bepalen. En voor de mensen die onze scenario-module kennen, hier zie je het automatiseren van uw event management-processen. Wat wil ik daarmee zeggen? Uiteindelijk gaat het opkomen van één keer het targetteam afstemmen en al het flow, als alle assets klaar zijn, verloopt van zich eigen. Dus puur op event management, het opbouwen van de flow,
En het automatiseren van de flow is een aantal minuten. De berichten, de content natuurlijk, is een ander deel. En dat is jullie job en dat is jullie expertise en hoe dat jullie wensen te stralen rond jullie klanten. Dat is jullie deel van de job. Ik wil dat wij jullie leven vereenvoudigen door met jullie samen te denken naar templates toe die effectief, ja, efficiënt zijn voor jullie, die jullie helpen eigenlijk het opbouwen van die campagne. Ik zou zeggen, dit is het voor vandaag. Ik zie dat ik op 27 minuten ben, dus ik heb nog zeker wat tijd om vragen te beantwoorden. Voor de vraag rond de loops hoop ik dat ik daar een antwoord op heb gegeven. En jullie mag nog zeker mij een mailtje sturen en we kunnen wat dieper ingaan. Ik kan jullie tonen hoe dat we bijvoorbeeld met e-commerce dit ook gebruiken. Voor de mensen die meer wensen te weten over Blender.io, hetzelfde verhaal, stuur ons een mailtje, contacteer ons via de bot, via de chat, laat mij een e-mailadres, noem maar op, we zijn er klaar voor. Ik hoop dat het interessant was voor jullie. Zouden jullie nog vragen hebben, blijf ik nog zeker 2 minuutjes online. En ja, ik hoor zeer graag van jullie verder. Cheers!